Goedemorgen. Goedemorgen. Het is heel erg vroeg. Maar waar gaan we naartoe? We gaan naar Bugno, Tomatina. Tomatina, we gaan tomaten gooien. Er zijn heel veel bussen en heel veel mensen en we hebben eigenlijk geen idee waar onze bus staat. En we zijn nog steeds op zoek. We hebben een bus. Eindelijk. En nu op naar Tomatina. Lekker het zonnetje. Mooi shirtje. Mooi brilletje. Brilletje. Nou, we hebben er zin in. En we zijn dus in Buñol, dat is een Spaans dorpje. En we gaan dus Tomatina vieren. Dat is om 11 uur, dat is een uur lang. En dan gaan we 160 ton tomaten smijten. Even lekker potje paella, sangria. Lekker hoor, even een beetje bijkomen. De hele dag niet meer gegeten, sinds 6:30. Dit is echt het allergekste wat ik ooit heb gedaan in mijn leven. Ik ook. Het staat onder de tomaten. Gelukkig nu niet meer. Nu weer een beetje schoon. Echt zo bizar, je bent helemaal tegen de muur aangedrukt, ik wil geen kant mee op. Maar dit is echt zo grappig. Nou ja, nu even een potje paella. Dan gaan we terug naar Valencia. Inderdaad. Later. Hasta luego.